nee! Ja. Ik kan de kaarten brengen. Wat voor kaarten? Van de Zeutenin. Oh, dat komt binnen. Hier Otte, en zien de laatste kaarten van de Zeutenin van. Gewoon bestellen. Het is helemaal super leuk gehad aan de telefoon die je kaarten wilt hebben. En dan heb ik dat de kaart. Zijn het de laatste? De laatste. Oh, gelukkig, want ik word graag. Ik kijk Foei, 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 wat een aanbras met die kaarten van de Zeuteninval. Nu nog de kaarten van de nostalgatie. En gauw zien nu, ja. En een keer. Groei naar de dol en loon in op de rol, want er is maar een keer. Denk nu niet alleen aan zeurig en chagrin, want er is maar een keer. Want straks als het gedaan is het beu voor en dood, dan wil niks niet